Ik heb een beetje berekend dat de accijns voor ons dan met 40% omhoog gaan. Ja, dat ben je eigenlijk gewoon kwijt. Hoe meer alcohol in een bierke, des te meer accijns ervoor betalen we mat. Dat is het plan van de Oerhiet. Voor 11% alcohol per 100 liter bier moet een brouwer aast €100 extra betalen. Ze willen eigenlijk de armoede gaan bestrijden met het geld wat ze hiermee krijgen. Maar ze willen ook alcoholmisbruik gaan verminderen door de prijs van alcoholhoudende producten omhoog te gooien. Dus er wordt een biertje van 10% wordt dus veel duurder qua accijns dan een biertje van 5%. En dan kan je wel afvragen van ja, is dat dan de manier om alcoholmisbruik tegen te gaan? Want naar mijn idee zijn het juist pilsbiertjes, de bieren van 5% ongeveer, wat men dan heel vaak drinkt. De Oerhiet wil de alcoholtax begint ook om hier invieren, maar het is nog afwachten of dat ik echt baat. Want een petitietje in de extra bierbelasting is intussen haast 90.000 keer ondertekenen. Het gaat mij de brouwerij in Bethlehem hartstikke best, maar Filius van hem wil dat er voor een uitdaging staat. Ik heb nu eigenlijk een soort situatie waarin ik dus of de accijns meereken vanaf 1 januari of niet. Dus we hebben dus nu 2 prijslijsten die ik dan nu maak. Van nou, als het doorgaat dan betalen jullie dit en als het niet doorgaat dan betalen we dat. Want we gaan natuurlijk sowieso weer meer moeten vragen, want alles gaat omhoog. Hè. De personeelskosten gaan ook weer omhoog. Dus ja, het is een beetje een soort vreemde situatie. Dat we eigenlijk ook nog niet goed weten waar het naartoe gaat. Maar we moeten wel overal rekening mee houden.